Zelfs heb ik 16 hier scootjeshield in de Lidse A bij de IFK's. Dus als je dit joggen, Dat betekent dat het goed nice is. dan kriebelt het toch altijd wel een beetje. Goed onstaan, Pilda? Ja, goed zo. Ik kan nog 12 worden, hè? Nee jongen, alles is al klaar. Wat nou? Best een beetje zo'n monster worden, Nildau. Goedemorgen, een nieuwe dag. Een nijvlag. We joert in Sleet. We zullen een beetje goed zien, want het loopt toch altijd nog wel een beetje. Want ja, zelfs heb ik 16 hier scootjeshield in de Lidse A bij de IFK's. Dus als je dit joggen, Dat betekent dat het goed nice is. dan kriebelt het toch altijd wel een beetje. Dus we zullen even zien hoe het ligt bij de grote A op het Slatterbemaar. We starten om 11:30 volgens mij. Wat zei je toen? Dan wil hij het extra graag van. Ja. Dus wie nemen je mute en mij met zielen? Nou, we hebben een mooi plakje voor. Meestal zie je het ik maar de squassussen. En dan zie je het met de Sjenai hoe het Jelk ontzielen weer met zijn heid. Jelk pak elke weer dan skipper heen. Ja, Dat is een scootje. nou, nou zit hij hier op het stro, dat is een beetje gek. Ik vind het wel gezellig. Nou, we zullen ze even installeren en die komen zo weer. Pizza. Dank je. Oeh, lekker pizza. Nog een beetje. Ja. Wat maakt je mijn zaken? Zandkasteel. Zandkasteel. Zo moet naar het steenblok met dat zachte zon. Oh, Een beetje water bij joh. Dan heb je ziekje en dan is het nog een beetje een laagje zon, een laagje water. Ja, dat is het water en dan vul ze nou al met zon en dan is er weer wat water bij. Dat het mooi stevig. Doe er maar zongen. Ja, schep hem maar in Hilda. Schep hem maar in. Goed zo. Goed zo jongens. Stek een beetje. Goed onstaan paar hem. Hou even wachtje. Helemaal vol. Ja. Wat even vol. Vlak vol. Goed onstaan Hilda. Ja, goed zo. Drukken, drukken, drukken. Beetje dit. Hilda moet ik zien. Ja, daar komt er Hilda. Ik heb leuk erin zitten. Dank je. Dank je. even met de Met schepkap schepkap. aan de onderkant tikken. Nee. Net helemaal goed. Te volle water. Ja. Even helemaal skiën spelen en dan een muziekje. Even lekker zwemmen. Is het lekker zaken? Maar hier beginnen, dit moet erachter. Oh, dat is gek. Nou, we zijn erachter gekomen. Er staat de Lidse A die nou nog aan het zielen is. We zien al even de hoop op zee en op de ziekje. Maar gaan we dat net helemaal ontdekken kunnen? Je hebt iets, wie dat een wit scootje met 2 witte zielen. Maar volgens Jelke heeft er nou sowieso in een bruin ziel. En bij meerdere witte scootjes. Dus het is even ziekje. Nou, gaan we wat te doen. Jelke zal maar de zwemmen. Ik doe de voetjes even lekker lang uit. En daar zielt het klavertje voorbij. Maar inderdaad in het bruine ziel een klaverbladje. Hoop zeker. Lekker materiaal? Ja? Hey! Vind je het lekker? Mooi hoor. Ik kan een oer gooien. Je hebt geen oor gooien. Het gele baltje? Ja. Zo. Nee. Ja. Hilde daar met de skep? En het zongen? Hoi Wiefke. Hey. Hallo. Vind je het lekker in het water? Ja. Ja? Maar die of met die oren? Dus even met Anneke? Nee? Gewoon even zien. Water. Dat was in het water. Die water. Maar ik zit nog met Anneke in het water. Dan staan we scheppen in het water. Dat mag ik wel. Haal je maar wat water op. Water. Kijk eens dus zelf wel. Haal je maar op. Dat zo. Mag je helpen? Is er wat water in? Zo, eens een beetje diep. Zo. Als vieze handjes. Ja. Misschien spelen. Zo beter? Dirk? Zo. Weer maar zitten. Zet hem maar daar. Ja.
Zal ik die schepje pakken? Zo. Schep er maar zo'n beetje. Hoppa. En daar zijn de winnaars. Zwaaien nu, juist het zaken. We zwaaien. Hey, klasse mannen. En vooral je. In de reuzen. De reuzen? De duizend. De reuzen. De reuzen. Ja, zo nou weer maar hij 20. Ik kan nog 12 worden, hè? Nee jongen, alles is al klaar. Wat nou? Best een beetje zo'n monster worden, Niel nou. Zullen we dat in een wedstrijd spelen? Kom maar, dat mij maar niet maken. Nou, de start van de A-klasse is uitgesteld, want de wieners draait. Dus ze zijn nu een nieuwe route onder bepaald, zeg maar. Jelke is maar de baan even naar het vlot erachter. Dus ja, het wordt iets letter. De scootjes ben al hier al druk aan het zielen. Die zullen we wachten op het startschot. Maar het wordt dus wat letter met de grutte aan. We wachten het rustig aan. Het is heerlijk waar. De ben lekker aan het zwemmen. Dus wij vermijden het je wel. En dan is het nog 20 seconden onder de start. Dan zet ik hoe die startlijnen te zien. Oh, donders non de ju. Donders non de ju. Daar onderin. Ja. Zeker. Of nee, Wietse Heerskop, Grietje Obers. En waar ziet er nog meer bij? Dat ligt wel dat die alle keer de startlijnen heen naar binnen. Dus ja, wat krijgen we dan? De hele terug. Dan krijgen we al die hele terugroepen. Ja. Dat zullen ze zien. Wat ze door. Ja. We krijgen al die hele terugroep. Nou, dan is dit nou de vierde start dadelijk. Wat we dan eigenlijk gaan beginnen. Ja, nou ja, ze zit al in het 3 maal in scheep terecht. Nou ja, het wordt hier een keer extra dan. Neem maar de vingers, Niel nou. Neem maar de vingers. Maar ze hebben een soepstengeltje pakken. Ja, daar mij. Wat dat nou staat? Zit er nog hier in? Ik denk het wel. Pak maar in. Varen over de. Varen over de. Zee. Joegé. Nou, het is wel een hele leuke, spannende wedstrijd. Dat is wel mooi. Saak is mooi aan het voetballen. Die had een kameraadje voor. Ja hoor. Het is echt smoordruk, maar meestal het zit echt heel nog vol. Het hele stroom vol. Alle hoekjes waar het meeste stinken. En oren zit wat. Daar sta je meestal op stoeltjes. De echte fanatiekeling. Nou, en meestal op bordjes. En wat jeugd in het water en op het ponton. Dus nou, dat is wel bekijken. Laten we het 6 is, hè? Ik ben heel benieuwd wat de winnaar die het van Grutte A. Dus het is wel aardig wat wien. Maar dat maakt het ook wel extra leuk. En misschien als we vreed nog even naar Lemmersil om Dirk nog even het scootje te zien. Want dan geven we zelf ik mijn scootje op vakantie, een weekendje voort. Dus dat zou wel heel leuk zijn. Maar dan moeten we even zien hoe dat al hier uitkomt. Dat is nog wel een aardig eentje varen. Dan ben we echt wel, ja, ik denk haast wel seizoen onderwijs. Dus ik weet net dat we dan op 10 binnen van de wedstrijd. Dus even zien hoe het al hier rent. Op zich is dat wel gezellig in Lemmer. Dus maar even zien. We gaan in ieder geval vreten en sneuren en snijden zelf op het scootje. Rolf Jan gaat aan mij. We nemen Jeske mij de hoen. Dus ja, dat zou altijd nog een keer een paar keer bij een hard scootje nodig. Dus we zijn dan geven we nog een keer een weekend met het scootje voort. Leek zaak, ik wel leuk. Nou, we hebben dus even die sleedwest bij het zielen van IFK's. En we hadden uitslag even. Dus Tony Brundel op de eerste plek. Ilbe Zware op het tweede paraat. Zeker Heersk op derde. En de thuis die leidde heel tijd vijfde. Maar die ben uiteindelijk zesde worden achter Redbad. Nou, heel schande voor hun natuurlijk. Want ja, de vijfde plek is altijd beter, hè? Dus wie verliet de sleed weer. En wie zouden zeggen, vond je hem dit een leuke vlog? Abonneer je. Zo tot mee. En via het net het chillen te downloaden. De tablet of telefoon. Tot mij terug.